In Amerika zult voor het eerst baren trouwens. In Nederland staat er ook wat op stapel. En toen dachten ze in Burgum. Ik zou ze eerst even voorstellen. Jolanda, Henk-Jan en Lisbeth. Dat maakt wij ook, ha? Ja. Ben je een beetje geïnspireerd toch? De Passion? Ja, daar is het wel bij kwam inderdaad. Dat klopt, ja. Wat je hem dwaan? Ja, de Passion is de Passion. Maar wat maakt me je erbij voorstellen in Burgum? Nou, de Passion ken je al wel. En dan hebben we de Burgumse variant. Dus we hebben het oerzetten naar Burgum. De basis van het script komt uit Kammingaburen. Die had twee Jelien, die dat dienen. Dat hebben we opvregen, hebben we bewerken. En we eindigen natuurlijk in het Fries. Want ja, Burgum is heel Fries. Dus dat komt van pas natuurlijk. Ja, waar komt dit initiatief bij? Want begreep dat er meerdere organisaties of meerdere tjerken achter zitten. Ook, hè? Ja, klopt. Jolanda, Dick Rutskes en ik ben initiatiefnemers geweest. Wij zijn op een gegeven moment met elkaar zitten gaan en toch van, nou, kunnen we dat in Burgum doen. Maar we toch, dat willen we net alleen nog doen als protestante gemeente. We willen ook met de Vrije Kerken gemeente doen, met de Rooms-Katholieke Kerken en de Doopsgezinde Kerken in Van Woorden. Dus kerkbreed en les zo volle mogelijk burgemeester Bibeloetse. Ik weet zeker van televisie dat het een enorme productie is. Maar wat ga je hem doen? Is het een liedse versie of ga je hem precies uitpakken? Nou, het verschil is met de landelijke passion is dat mensen het op een goed scherm kunnen zien. En wat wij kunnen doen is dat mensen mij kunnen rennen. Dus we beginnen inderdaad bij Bergheim en zo rennen we naar verschillende locaties waar eigenlijk het hele Peske-verhaal uitbeeld wordt. Bergheim, zei het. Wat ben je horen locaties? We spelen ook er is ook een locatie bij de Ikker, de Tjerken. Dan gaan we nog naar het Iepenlofttheater bij de Pleerts. En we eindigen op Bemerken. Je gaat het hele dorp trouw. We gaan het hele dorp trouw, inderdaad. Wanneer ben je bij mij begonnen? Ik bedoel, je kan iets bedenken, maar dan moet het nog georganiseerd worden. Hè? Nou, het eerste idee is vorig jaar, na de landelijke Passion, eigenlijk ontstaan. Maar echt dat we ermee aan de gang beginnen, dat is van augustus, september. Ja. En de laatste maand is natuurlijk op en top. Wat hij hem doen? Audities? Hij moet je eigen groep mensen hellen die de dwaan doen? Nou, we hebben audities dienen, want we zingen protte nummers en we willen graag wel dat goed gaat natuurlijk. Voor een peerrol helaas konden we net in Burgum terug, Jezus en Petrus bijvoorbeeld. Hij importeert. Die hebben we importeerd, maar dat zijn geweldige mensen, die doen het geweldig. Dus die komen uit Dokkum en er komt Peer uit Gariep, maar dat vinden we echt leuk. Dat trekt mensen uit de oren plakken, uit Lauwert komt er ook nog in, dus dat vinden we net slim. Hartstikke spannend, man. Zeker weten, ja. Hoe groot is het qua decor eigenlijk? Staan er oerl podia? Kun je mensen oerl zitten of staan? In principe staan de meesten. Ja. En ja. Maar de hele cast, hoe groot is die? Mijn koor denk ik, nou, meer dan 100 wel. Vrijwilligers achter de schermen die mij werken gaan. Inclusief alle spelers en koorleden, muzikanten. Ja, het is al heel groot opzet. Ja, ik vind het een prachtig initiatief. De Passion, dat ken met zich toch bekende noemers die ze broeken in die vaststelling. Dat doe je hem ook? Ja, wij hebben alle keer bekende noemers. De bestemming van Marco Borsato vliegt met me mee, Treintje Oosterhuis. En natuurlijk Ontijn. We hebben Stoven Twarres en een Nijendaai van de Kast. Hoe heet er een band bij? Of ik het met orkestband? Ja, nou, we hebben verschillende combo's. Verschillende combo's erbij. Het combo van de Rising Hope, gospelgroep in Burgum. En het combo van Dick Rutskes, docht mij. Dit maar een eerlijke traditie worden? Of eerst maar eens even zien hoe het snijden gaat. Eerst maar eens even zien hoe het snijden gaat. Binnen waarsvoorspellingen? Nou, we zeggen wel. Ja. We houden vertrouwen erin. Ja, het gaat op de Passion. Het maakt me wel mooi waar worden. Eigenlijk wel, maar val meer blunt wel droog sneus. Even heel concreet. Bergheim, waar is dat precies voor de mensen die Burgum net zo goed kennen? Dat is onder Prins Bernhardstritten en het is er op een hoek maar de Helmewij bij de Wettenpartij. Daar begint om 4 uur. 4 uur? 4 uur. En tot hoe laat door het? Dat is moeilijk om te zeggen, maar we denken om jou wel 8 uur dat het dan Aron is. Maar een behoorlijke productie dus. Ja, er gaat heel wat gebeuren in Burgum. Meesken, hast nog tips van mensen? Ja, kan gewoon in de auto komen in de straat en wat parkeren? Of hebben er speciale gelegenheden voor? Wie verziek je alle mensen de auto en fiets op de merken te parkeren of rennen te komen wat dat kan. En dan van de merken naar de Prins Bernhardstraat te rennen. Meer informatie te vinden? www.depassieburgum.nl of op Facebook hebben we de Passie Burgum op ziekje en like zelfs. Succes! En hier is nog een cadeautje voor die. We hopen dat het weer komt. Dankjewel. Passie, arrangement, Samar. Dan ben ik mooi, jeetjes, ik moet met de vrouw ergens heen, maar ik weet nog net waar. Maar als ik snijden ik op tijd waarom ben, dan kom ik bij hem del. Helemaal goed. Welkom. Hartstikke Succes, dankjewel. Goed zo.